Sorry, ik had mijn beeld zo goed ingesteld en nu heeft hij gereset. Hallo mensen, welkom bij een nieuwe stream van Dribbler's Race Bros Brawl. Ik ben Stefan. Hey! En Daniel is even nog een hapje aan het eten. Lekker, lekker, lekker! Lekker! Precies. Lekker, lekker. Wat hij dus zei is, ik ben Daniel van meneer de aardappel en ik ga even meestreamen, zei hij. Nou, eigenlijk ben ik ook wel van de Gaming Dutch, ik zit nu onderhand in bijna elke video, dus Hey, Pikachu of Zero Suit? Wie of wie? Pikachu of Zero Suit? Wie de fuck is Zero Suit? Zero Suit Samus. Doe maar Samus. Goeie keus, goeie keus. Iedereen die Pikachu pakt, die spamt toch alleen maar dezelfde aanval. Een beetje makkelijk, dus Ik heb toevallig de video gezien waar je het over had, ja, gisteren. Vanochtend. Ja, niet de video's. Ja, maar nou goed, maakt niet uit. Nee, maar ik wil niet veel zeggen, maar elke video ooit die op mijn Pikachu is alleen maar dezelfde aanvallen. Is volgens mij naar onder en dan schieten of zo. Ja, dat je die piu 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 dingetje doet, of dat je zo'n laser van bovenaf ziet. Oh ja, je hebt gelijk. Ja, ik heb altijd gelijk, dat weet je Stefan. Dat is een aanval die inderdaad vrij veel wordt gebruikt. En met vrij veel klopt dat het inderdaad eigenlijk altijd wordt gebruikt, geen uitzonderingen. Ik weet ook, als jij Pikachu zou kiezen, zou je hetzelfde doen hoor. Ik weet niet, ik kan ook wel wat trucjes met Pikachu, daar niet van. Maar zwelgje dat je bent. Nee, je hebt geen trucjes nodig bij Pikachu, ik, toch? Ik ben geen zwelgje. Hou je bek, als ik een zwelgje ben, jongen, nou. Dat ben je zeker. Gaan we een zwelgje dat je bent, een zwelgje. Gaan we mensen nog eens uitleggen wat een zwelgje is, of niet? Nee. Nee, oké. Okay. Nee, dus dat volgens mij hebben we het één keer uitgelegd. We doen het toch altijd. Hé, een auto. Hé, wat een auto. Waar komt die auto nou vandaan? Uit de kut van Tante Sjaan. Dat kan niet, want een auto kan niet uit een kut komen. Kan wel. Nou ja, als je een klein speelgoedautootje hebt, die stopt hem erin, kan die er ook uitkomen. Ik heb ooit eens een hoofd uit een vagina zien komen. Dat was volgens mij ook niet heel prettig, maar eruit zien komen of erin zien steken? Beide. Eerst er in zien steken en toen kwam hij er weer uit. Dat is bizar. Wow, hij kwam er weer uit. What? Dat is echt awesome. Het was een dikke kale man was dat toch? Ja. Gaaf video, hè. Awesome video. Dat was echt een vastzakken, man. Die heb ik trouwens toen de laatste keer naar Glenn gestuurd en hij had echt zoiets van, hoe heb ik dit in mijn leven kunnen missen? Ik bedoel maar, hoe kan je dat nog nooit hebben gezien dan? Ja precies, iedereen heeft die video toch gezien? Iedereen moet dat een keer gezien hebben. Weet je niet waar ik het over heb? Link staat in de beschrijving. Nee, grapje, ik zet de link in de beschrijving. Als je dat in de beschrijving zet, dan denk je dat je een klein probleempje kan hebben met YouTube. Ik weet niet. Maar zoek maar op de term vagina in hoofd of hoofd in vagina. Nou, is wel in het Engels, maar goed. Ja, precies, weet je. Zoek maar. Tieten! Zoek maar op een term die jij wil. Tieten! Wat, Tieten? Wat, ze heeft Tieten? Ja, man. Tieten zijn cool. Nee. Oké, Pikachu of Zero Suit? Zero Suit of vrouw met Tieten? Dat is. Zero Suit is vrouw met Tieten, man. Ja, maar in het ding of zonder het ding? Zero Suit is zonder pak. Doe maar zonder pak dan. We moeten dit nog steeds een keer in co-op spelen, man. Dat gaat echt genieten zijn om dit in co-op te komt spelen. Opeens. Oh, wacht, shit, er zijn van. Hallo, ik ben aan het streamen, man. Volgens mij gaat er iets fout aan, Stefan. Ja, er is een of andere dakgootman en die komt het dak groot maken. Hey, hallo, dakgootman. Oh, nee, komt de ramen wassen. Wat is een man met ramen aan als ik ook aan het streamen ben? Dat is best wel awkward. Hey, moet je laat hem meepraten dan. Doe ramen bij, doe je meepraten, lol. Nee man, dat kan echt niet man. Oh, je wordt echt keihard geraakt. Ben je op hard aan het spelen, Stefan? Wat? Je wordt echt keihard geraakt. Ben je op hard aan het spelen? Ik ben altijd op hard aan het spelen, Daniel. Oké, okay, maar dat merk ik nu pas. Dat zie ik niet dat je keihard geraakt wordt. Daniel, stop! Ik snap dat je hier al bent met hard. Je moet echt je bek gaan houden, flikker. Ik geef de eerste keer toe dat het hard is het nog niet. Ja, weet je, flikker dat ook wel op, Stefan, weet je wel. Dat moest eventjes. Ja, je kan het echt serieus. Weet je, of het is echt heel awkward dat die gast hier raam aan het was is terwijl ik hier aan het streamen ben. Hij is dicht. Hij hoort je niet. Wel, hij staat er echt tegenaan, man. Met zijn penis? Of, Ja, hoezo?
Okay. Beetje raar om te zien misschien, maar... Dat is een ding, hè? Beetje raar om te zien eerder. Oh, dat was een hele domme set. Ik dook de verkeerde kant op. Dook of dookte? Of duikte? Dook. Of duikte? Dook. Hé, hey, ik ben nu Pikachu. Ik zal even laten zien hoe je met Pikachu moet vechten. Gewoon heel veel onder B spammen. Oh, dat was het, ja. Maar die was zo, dat is dezelfde aanval in Nintendo 64, toch? Ja, klopt. Ik heb Nintendo 64 versie echt kapot van gespeeld. Een GameCube versie. Oh, wat is dit? Dit is echt kansloos dom. Ik ging met 69% dood. Toeval, ik denk het niet. Illuminati. Oh. Nice man, naar beneden vallen. Goed zo. Yes, dat is één. Dan nog even die andere. Die, kijk, ik doe 101, weet je, kan ik zo hebben. Ja, maar 2 op 1 is lastig, hè. Dat ken ik. Precies, als bijvoorbeeld twee mensen gaan teamen tegen jou, weet je wel, omdat je stom bent. Ja, maar aan de andere kant, mijn mentale kracht is wel zo goed dat niemand er doorheen kan breken. Ik denk echt gezond. Ik zag gewoon minder roken als ik jou was. Minder drugs, ja, snuiven en alles. Ziek, is niet zo goed voor je, Stefan. Ik ben nog een beetje ziek, man. Ja, maar dat krijg je van al die drugs, ja. Ik gebruik niet zoveel drugs meer. Niet zoveel meer of af en toe? Gewoon niet meer, zeg maar. Niet zo heel veel, maar toch wel. Oh, nice. Check die finisher. Dan was echt een coole finisher. Wat een game move met zo'n lassoetje naar boven schieten. Oh, dat was wel leuk met een stukje ijs. Ja, precies. Ja, dat was wel leuk. Vond ik ook wel. Waarom zat je nou tegen jezelf te vechten eigenlijk? Dat is niet ikzelf, man. Goed, nee. Waarom stond er dan Samus? Keer 2. Je bent toch Samus? Oké, okay, Samus of Pikachu? Samus. Echt, maar nou wil ik wel Pikachu zijn, man. Nou, dan kies je Pikachu maar. Oh, bedankt, man. Ja. Ging je altijd ook al. Een Pikachu kan je toch lastig doodgaan, dus. Een Pikachu? Pika, pika. Oh, daarom wil die Pikachu zijn, oké. Okay. Ik zie je dan. Oké. Okay. Ik zie je dan. Lekker aan het visten met je hoofd. Visten. Hoofd visten. Oh, de glazen was er dus weg, dus ik hoef me niet meer te generen. Dus we zijn weer terug. Klootzak. Oh, het is mijn raam mooi schoon, zeg, van de buitenkant. Dus ik kan ook nog eens van de binnenkant zo schoonmaken, hè? Ik weet niet of je dat meent, trouwens. Ja, dan moet je raam open doen, banaan. Dat kan toch niet, Daniel? Je raam open, hij doet dus op de binnenkant klootzak, oh. Weet je. Oh. Ik denk niet dat hij dat leuk vindt als ik zeg van doe ook eens de binnenkant klootzak. Ja, maar dus? Is niet jouw probleem. Hij werkt voor jou. Nou, hij werkt voor mijn moeder. Ja, nou, dat bedoel ik. Oh, dat gaat niet goed. Dit gaat fout. Nee hoor, ik heb hem al gered. Nice. Super pro, echt geweldig man. Je bent echt goed in dit spel. Echt, wauw. Echt bedankt. Ik vind het echt tof dat je dat zo zegt. Dat vind ik echt wauw man. Dat heb je goed gesaved. Echt wauw. Dat is niet eens sarcastisch trouwens. Ik weet niet wat sarcasme. Wauw! Holy shit! Oh, kom op, dit is vuil, vuil, god, dieves hoer. Wauw. Ik heb misschien een beetje moeite met dit stukje, Daniel. Hier, ik doe weer precies hetzelfde. Dat zou ik. Oh, je bek, serieus. Oh, je bek! I'm back. Hey, hallo, ik ben toch aan het kijken. Fuck ja. Nee, die hamer wil ik niet. Tuurlijk wil je hamer wel. Weet je nog hoe goed je was met de vorige keer dat je een hamer had? Weet je nog, Stef? Nee. Nee, je was heel goed ermee. Je raakt helemaal niks aan. Ja, precies. Dat was niet mijn schuld, man. Dat weet je. Ja, maar dan kon je nu nog een keer proberen. Misschien wil ik het wel niet nog een keer proberen. Ik denk dat je dat wel wilt, Stefan. Misschien wil ik het niet, Daniel. Ik denk dat je het wel wilt. Wow, wat zijn dat eigenlijk voor gele dingen? Zo van, wow, ik ben een geel ding. Welk geel ding? Waar heb je het over? Precies. Waarom maak je Wally nou de hele tijd dood? Dat vind je echt kunnen. Wie maak ik dood? Holly. Holly? Wall-E. Wie is Wall-E? Die film. Wie is Holly? Holly is de dochter van Walter. Nee, man. Veel, man. Nee, man. Wel. Spoilers. D-
Dat is een spoiler, iedereen. Oh. Spoiler je botsbanaan. Je bent zelf een botsbanaan. What the fuck, wat is hier aan de hand? Waar de fuck moet ik heen? Ja, naar rechts, naar beneden. Je moet overduidelijk naar beneden. Het is een groene lijn naar beneden, toch? De. Nee, shit. Dat... Oh, natuurlijk moet je naar beneden. Nee, ik zit in een glitch. Nee, je zit niet in een glitch, je moet naar beneden. Nee, dan ga ik dood. Nee, maar dan zit die groene lijn naar beneden. Oké, ik ga naar beneden en als ik dood ga, is jouw schuld. Oh, dat is grappig, ik ben dood. Wat is dit dan? Er horen nu robots te komen, die robots die zijn er niet. Maar die robots heb je al doodgemaakt. Ja, precies. Ja. Maak gewoon dat zilveren ding kapot dan. Die kan je niet kapot maken, ik kan hem zelf dood laten gaan. Tuurlijk kan je wel kapot maken. Ik weet alles van het spel, Stefan. Wauw. Raakt hij zichzelf, nice. Nee, dat denk ik expres, maar dat zeg ik toch net? Tuurlijk deed het expres, tuurlijk. Hij back, Bas Banaan. Ah, een zwegeltje. Zwegeltje? Zwelgje. Maar dit is een mix tussen zemmeltje en zwegeltje. Dat was sukkel jij. Ik neem nu gewoon de andere, kijk wat er gebeurt. Neem de andere of... Oh, ik ga dood. Ga je nu al dood? Nee, want ik heb het overleefd. Kijk maar dat ik hard aan het spelen ben. Woesh. Dan ga je weer helemaal terug. Pats. Wanneer ga je niet terug? Ik ben al weg. Ja, ik ben ook in het begin. Voor de mensen die zich trouwens afvragen waarom ik zo laat reageer, is omdat ik een beetje slom ben. Maar ook omdat... Omdat je autistisch bent. Ook dat. En omdat Stefan aan het streamen is, dus ik loop 10 seconden achter op de stream, dus... Ja. Ik kan het trouwens ook wel via Skype delen als je wil. Fuck dat. Dan is het sneller. Fuck dat. Hey, ladder. Stefan, heb je de ladder al een keer gezien? Ik hou je mond over de ladder, dat is mijn ladder. Ja, nee, ja, precies. Oké, dan gaan we nog een keer dit stuk doen. Wil je dat ik nu niet doodga? Nee, ja, je kan best wel doodgaan hoor. Dat zie ik je wel gebeuren om eerlijk te zijn. Ik bedoel, je bent toch op hard aan het spelen, dus dan is het toch wel lastiger. Ik kan niet veel zeggen. Boy, je bent wel goed met Pikachu, man. Denk ik, word kill daar. Oké. Heb je het gehaald? Nee, hij zit weer vast. Ja, dan zit hij niet vast. Dan moet je dat ding kapot maken. Dat ding, dat kan je niet kapot maken. Wie zegt dat dan? Dat is zo. Ja, doe gewoon misschien kan je wel kapot maken. Doe lasershots eronder dan zo. Ja, je moet er van onder eens een kontje pakken. En nou dan, daar ben je goed in toch? Zie, ik zei het toch, Stefan. Ja, nou en. Ik weet ook echt alles, hè. Shoot of quit. What will it be? Vroeg man. Ik ben echt serieus om 11:45 weer wakker. Fucking sukkel. Wat nou? We pas 2 uur wakker. Nou en? Is nog vroeg. Je kan ook niet alles zeggen dat je autistisch bent, man. Ik kan alles zeggen dat ik autistisch ben. Oké, okay, nou, telefoon. Met je telefoon, Stefan. Oeh. Oh, is dat nog geen telefoon? Ik heb ooit een telefoon gehad, man. Ik zei het, man. Ik zei het. Ik ben niet bang. Ik vind je echt leuk. Ik ga het ook zeggen, telefoon. Ha! In je face. Echt, ik ben nu echt zo beledigd, jongen. Dat wil je niet weten. Je kan beter uit de kool gaan, hè. Ik zal wel doorgaan. En die Stefan, die gaat er doorschieten en schieten en... Daniel, als het goed staat, het geluid van het spel in de stream aan, dus je hoeft niet per se. Ja, ik denk, ik maak een soort geluideffect, weet je wel, dan komt dat helemaal goed. Oh, dit gaat niet helemaal volgens plan. Ja, dat ook niet. En dat ook niet. Wauw, mooi geschoten, man. Mooi gesprongen, wauw. Wauw, nice, man. Je dat zegt, dat kan altijd erger. Oh, misschien was dit ook niet mijn beste actie. Nope, dit was ook niet mijn beste actie. Ik haat het level een klein beetje. Wauw. Dat is echt wauw. Hou je pech, serieus. Ik wil hier niks over horen, Daniel. Zeker niet van jou. Nou, ik heb dit spel wel vaak uitgespeeld, hè. Echt? Hoe voelde dat? Ja, niet zo moeilijk spel, dus... Heb je ook al... Oh shit, dit gaat fout. En ik ben weer dood. Alweer? Wauw. Stefan, ples. Ja, jongen, dit is echt een kut level, jongen.
Ja, ik vind het best makkelijk daar om mee te zijn. Jij hebt het spel nog nooit gespeeld, hou je bek. Wel. Tuurlijk niet! Tuurlijk wel. Hou je bek, jongen, fucking klootzak. Ik heb het in de 64 en op de GameCube gespeeld. Dat is niet dit spel. Jawel. Dit spel is totaal anders, Daniel. Een wereld van verschil. Ik zou nog steeds makkelijk kunnen halen. Ja, jij wel, tuurlijk. Tuurlijk, jij kan alles, Daniel. Ja, klopt. Hey, ik heb het gehaald. Nice. Dat lijkt best makkelijk. Ja, dat, dat zeg ik toch. Oh, even kijken. Oké, dan moet ik een portaal kiezen. Welk portaal wil ik, boven of onder? Onder, want boven is zoveel moeite. Oh, hoe werkt dit? Oh, zo omhoog. Oh, bedankt man, dat is echt het goede portaal. Ja? Nee. Nou, moet je dus blijkbaar moeite doen, weet je wel. Ik had gewoon moeite moeten doen om naar boven te gaan. Ja, oh is... shit, ik heb nog maar één leven, dat is onhandig. Dat is niet handig, Stefan. Maar gelukkig hebben we wel zwarte pieten die op je schieten met een bezoeker. Het is geen zwarte piet. Tuurlijk wel. Oh shit, hij is nog niet dood. Oh nee, weg. Zo, gewonnen. Oké, links of rechts? Links. Oké, bedankt, maar nu ben ik weer aan het begin. Nice. Oh, dan moet je naar beneden en dan naar rechts gaan. Of nee. Oh, dit is onhandig. Stefan, toch. Oké, volgende keer gewoon precies wat jij zegt, dan tegenovergesteld vanaf nu. Je moet naar beneden gaan en dan naar rechts gaan. Ja, nee, dat wou ik net gaan doen. Vanaf nu dan. Oké, ik ben boven. Dat is ook goed. Wie is aan de Samuel? Wie is aan de Samuel? Welke zwelgje jij? Jij bent een zwelgje. Je moeder is een zwelgje. Oeh, nee man. Ja, moeder is wel een beetje een zwelgje eigenlijk. Ja? Ja, eigenlijk wel. Oké. Ik wil dit plateau hebben. Dit plateau of dit plateau? Tuurlijk, plateau, zo praten mensen. Zo schrijf je het, hè? Ik bedoel. Het enige wat jij schrijft is een romantisch boek over hoe je verliefd moet zijn. Klopt, daar ben ik heel goed in. Ik ben goed in schrijven. Ja, dat dacht ik al. Ja, nee, dat bedoel ik. Oh, pak de paddenstoel. Die heb ik al, rustig. Oké, cool. Goed zo, nu ben je groot. Jee, twee hartjes. Jee. Oké, oh, een eindbaas, leuk. Oh, het is Ridley. Wie? Ridley. Wie is dat? Dat is een eindbaas. Oh, oké. Goeie geluidseffecten weer, man. Ja, maar het zoomde naar beneden. Oh my god, je bent opgepakt door een draak. Nee, Ridley. Nee, een draak. Oké, een draak. Een draak die best wel wat mag eten. Een anorexia draak is dat. Een draak met een ademsappel, man. Een draak met een anorexia. Oké, moet ik nu Samus zijn of Pikachu? Doe maar Pikachu, dan is het makkelijk. Nee, het is net zo lastig hoor. Het is echt een kutbaas. Oh nee, zijn tweede vorm is een kutbaas. Gewoon naar beneden spammen de hele tijd. Dan win je makkelijk. Dat zou je denken, maar op hard is dat niet het geval, Daniel. Nee, ik ben op hard aan spelen. Voes. Voes. Een draak. Ik ben ook een draak, man. Ja, cool. Ja. Hoe heet jij? Fusroda. Ik heet Draco Morphidus. Draak. Oh! Snap je nou? Nee, leg ze uit. Okay, weet je, hij heet dus Draco. Maar omdat we het over draken hadden, heb je zeg maar de eerste gedeelte van de naam is dan draak. En dan snap! Ik ben een draak. Oh, what? Weet je wel. Nee, en, ik weet niet. Dat is dus een woordgrap. Ik snap hem niet. Leg nog eens uit als je wil. Nou ja, dat is niet mijn probleem, Stefan. Oh, ik ben dood. Als je dood bent. Je moet ook geen wapens oppakken. Je moet alleen maar donder gebruiken. Mag ik zelf weten hoe ik mijn gevechten speel? Nee. Dat mag jij niet, Stefan. En dat weten wij allemaal. Oh, dit gaat je niet wordt weggeblazen. Je wordt geblazen door een draak, man. Jij wordt geblazen door een draak, man. Als ik nou eens daarmee ophoud, hè, dat is wel een goed idee. Dan lijkt me dat helemaal perfect. Want steeds als zijn aanvallen lopen, worden we allemaal niet goed van. Klopt.
Daniel, ik ben vandaag speciaal naar Lelystad gereden, is echt een half uur rijden. Om een game op te halen. Ben ik nou een nerd of wat? Was dat toevallig Windmaker HD? Windweker, niet Windmaker. Dat volgens mij maakt ook wel een keer af en toe windjes hoor. Dat is ook een vuile hoer, hè? Daar heb je serieus opgehaald, waar je ziek bent. Ja man, zo dus ben ik. Ben je helemaal niet ziek. Nee, klopt, ik stel me altijd aan, weet je. Ik ben een zwelgje, ik hou van aandacht. Redley is dood! Oké, ik ga zo dood laten gaan. Oei! Is je nou een scheetje of... Ja, klopt. Okay. Mag ik geluid maken? Ja, je mag geluid maken. Gaat alles goed met Murphy? Jawel hoor. Okay. Toen ligt hij te slapen. Oh, dat is goed. Maar ik vraag even hoe ik een geluidje mag maken, dus... Oh, Daniel. Ja? Kijk, Pikmin. Pikman? Pikman, snap je hem? Penisman? Ik vind Pikmin kut. Ik heb echt wat hekel om met Olimar te vechten. Ja, dan ik gebruik hem toch niet? Ja, maar als jij mag kiezen en jij kiest Olimar. Maar je wilt niet met Pikmin spelen, zeg je net. Ja, maar Olimar gebruikt de Pikmin. Oh. Olimar of? Captain Falcon. Dan doen we Captain Falcon. Oké, cool. Dit blijft een leuke scène. Wat? Dit blijft een leuke scène. Dan gaat gaat Captain Falcon, die redt Olimar, maar vervolgens maakt hij als een Pikmin dood. Yeah! America! Fuck yeah! Oh, waarom zijn al mijn pikmannetjes niet dood? Oh, mijn pikmannetjes. Oh, je hebt geen pikmannetjes. Klopt, ik heb er maar eentje. Eén pikman? Zo, even een trofee gehosseld. Dat was geen trofee, dat was een muntje. Dat was... Naïef of klootzak dat je bent. Nee! Oh, dit is echt een kutstuk. Nou, we gaan er gewoon voor. Daniel, wij kunnen dit. Zeker, makkelijk. Is ook een makkelijk spel, dus... Oké, dat was weer mis. Oh, je hebt een starretje gemist. Een starretje. Ja, nee, dat is een trofee. Maar die moet je dus uit de lucht zien te grijpen. Doe het. Nice. Je mist net twee keer achter elkaar. Ja, Daniel, dit spel is niet zo makkelijk als dat jij altijd denkt al door, hoor. Ik weet dat het makkelijk is. Ik denk niet. Je weet het dus helemaal van niks. Ik weet alles, Stefan. Jij weet helemaal niks. Het antwoord is, weet ik nog steeds niet, maar... Wat zei je? Ik weet niet altijd dat het een goed antwoord is, maar ik weet wel alles. Je weet niet eens wat een zwelgje was totdat ik het je vertelde. Ja, maar nu weet ik het wel. Dus ik weet het al. Aha, ja. Oh, nee, dit gaat niet goed. Dit gaat niet goed. Oh, ik moet gewoon over hem heen springen. Klaar, doei. Nou, goed idee. Shit, dat kan dus niet. Kan niet, het is veel te groot, Stefan. Duh. Oh nee, ga weg, gamer. Je bent zo'n gay. Wel, spreek even lekker over je eigen moeder, man. Hé, hey, kijk, dat is leuk. Voor iedereen moet je springen. Wat is dat voor onzin? Pas. Oh, gemist. Oeh, snap, Stefan. Geef niet. Kleinigheidjes, hè, hou je. Waarom bevecht ik eigenlijk alles? Je krijgt geen experience of zo, weet je. Waarom doe ik moeite? Zodat je beter kan worden in het spel, Stefan. Maar ik ben al goed in het spel. No. Ook al werd ik net echt heel nutteloos gehit, alweer. Ik ben dood. Geef niet, anders zijn we Olimar. Slechte damage, dus echt gewoon slechte damage. Domme damage. Zelf domme damage. Vind je? Ja, op zich wel. Ik heb een scheetje gelaten. Cool man. Echt, je bent zo stoer, hè? Ja. Ik wou dat ik jou was, man. Tuurlijk wilde je dat jij mij was. Kom even niet uit mijn woorden. Zo goed ben ik. Wat ben je nou allemaal aan doen hier eigenlijk? Ja, ik ben aan het falen, jongen. Ik ben echt... Oh, snap! Oh, snap! Ik had nog iets vast waardoor ik doodging, want ik wist niet dat ik hem vast had. Wat had je vast dan? Je penis? Nee, zo'n gouden ring, denk ik. Dat muntje. Ja. Muntje, dat wordt zocht. Ik bedank, man. Ik hoor het niet leuk. Hey, als ik nou player 2 was, dan had je al makkelijk gewonnen dit spel, man. Denk het ook. Alleen had jij al onze levens opgebruikt. Dat zou ik wel jammer vinden. Maar maakt niet uit, we hadden het uiteindelijk nog gehaald. Dus dat is het punt, weet je wel. Tuurlijk, Daniel, tuurlijk. Ja. Fantastisch mensje dat je bent. Klein beetje gay, maar oké.
Hé, hey, daar is een geheime gang. Oh, wat cool. Moet ik eerst even deze afslachten? Oké, ze slachten mij ook af. Mag ook. Ik ben niet zo van de details, weet je. Ik bedoel, in, uit, weet je wel, maakt uit. In, uit, gooi het er maar uit. We doen de hokey pokey en we draaien door. Zingen, daarbij, in koor. Fucking hoer! Hoera, hoera. Bier en tieten. Bier, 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 bier. Oh, oké, okay, dan ga ik dood. Dat is gegaan, serieus? Wow. Ik wil er niet over praten als je het goed vindt. Hoe ben je doodgegaan? Ik ben helemaal niet doodgegaan. Wat heb je gedaan? Ik ben nu de... Hou je bek. Hou je bek. Wow. Nice. Echt, op geen enkele mogelijkheid kan je dan doodgaan. Zeg nooit nooit, Daniel. Je weet wat Justin Bieber zegt, never say never. Wow, dat was echt fantastisch, man. Ah, tyfus hoer, ik ben echt... Ik haat dit level zo erg met al die kutpoppetjes waar niemand wil mee spelen, weet je wel. Ik speel er gewoon mee, waarom? Om mijn kijkers te plezieren. Niet voor mezelf, niet voor mezelf. Oraal begrijp... te plezieren of normaal te plezieren? Oraal. Oraal normaal of normaal oraal? Or normaal. What the fuck, dit is oneerlijk. Ik heb wel een scheet gelaten. Ik verdien dit niet. Nee, verdien iets slechters. Een Maximum Tomato. Wow. Oh, nice, volgens mij zijn we er al. Ik heb zin in een hotdog. Hotdog zit fucking lekker, man. Jij bent fucking lekker, man. Ha, gay! Ja, ik bedoel positief. Oh, nee, oké. Hey, was die aap niet dood gegaan? Nee, die andere was dood. Oh. Ja, fucking... Ja, is zo lang geleden, weet je, dat minimaal 3 weken terug dat we dat hebben gedaan, dus... Hey, Olimar en Captain Falcon springen er ook heen. Waarom? Wat kan? Falcon Punch! Falcon Punch is nog steeds de beste manier om een... ja... een kind uit een vrouw te halen. Dan sla je dat gewoon naar voren. Oké, Daniel, kunnen volgorde. Ja, de volgorde gaat zijn Diddy Kong, okay. Falcon, Donkey Kong en dan die... Olimar. Met die pepers. Oh, Olimar. Ja, met die rode peper. Pikmins heten ze, niet pepers. Ja, het is een rode peper, dus ik zeg het nog maar even. Het is een pikmin, Daniel, dat zeg ik je nu. Jij bent een pik. Jij bent een pik, man. Oh. Jij hebt echt geen ruggengraat, hè? Ik heb meer ruggengraat dan ik geen ruggengraat heb. Doe altijd maar wat anderen willen. Klopt. Oh, dat was onzin, bullshit! Boah, dat is een vliegend tapijt! What the fuck? Dat vliegt de pijn dan weer mee naar boven, Stefan, zag je dat? Daniel, ik was erbij, ja. Flikker. Ah shit, deze gasten zijn echt kut. Hé, hey, vliegt de pijn, ga ik daar even opstaan. Lol, dood. Dat had ik zag het eerst niet zo aankomen, jij wel? Nee, helemaal niet. Ik dacht, vliegt de pijn is goed, maar dat was blijkbaar een slecht vliegend tapijt. Oh, nog een vliegend tapijt, weg, huppatee. Ik heb de vliegende tapijten afgeschud. Hey, een hamer. Geschud of opgegeten? Ik pak die hamer op. Ik heb de hamer al, man. Nice, raakt deze keer. Oh, nice, je raakt vijanden deze keer ermee. Ja, hij is al van me afgetrapt. Oh. Dat is zo'n overpowered ding, die hamer, ja. Oh, genieten dat dat ding is. Eigenlijk valt deze hamer nog wel mee. Er is nog een hamer die is nog veel overpowerder. Nintendo 64 versie is helemaal overpowered. Of de GameCube versie. Of allebei. Of allebei. Of allebei. Als ze nou even naar beneden willen komen, dan kan ik ze ook nog raken. Ja, joh, maak me maar even dood anders. Schiet dan tegen ze aan, zo van... Ik kan toch niet schieten, basbanaan? Tuurlijk wel. Falcon Punch heeft een range van 200 meter. Kom hier jongen, vader flikker, zo. Ik wou dat ik Donkey Kong was. Ik wou dat jij ook... Oh fuck, dat was echt een nice streak. Een nice streak of een nice streak? Een nice streak. Wow, dan. Dat zijn gewoon zilveren zwarte pieten. What the fuck? Je bent zelf een zwarte piet, man. Zoiets zeg je niet, Stefan, dat is racistisch. Alleen dat ik blank ben, hè? Klopt, jij bent blanke homo. Oh, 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 oh. Hey, je hebt geld, Stefan, goed zo. Dat vind ik goed van je, man. Duimpje omhoog. Falcon, doe de duimpje omhoog. Als jij nou ook dit spel een leuk spel vindt, ongeacht of je vindt dat Stefan het leuk vindt.